Alex, dat betekent dat jij Utopia vandaag gaat verlaten. Jezus, jongens. Wat ga ik jullie missen? Wat ga ik de plek missen? Wat heb ik veel geleerd? Ik heb altijd gezegd, ik ging als een zwak vogeltje naar binnen. En als een roofvogel ga ik er gewoon uit. Ik weet wat ik buiten wel en niet ga doen. Ik laat nooit meer door een kerel over meelopen. En als ze me niet willen, dan is het lekker linksaf. Ik ben een sterke vrouw geworden en ik ben zo trots. Ik hoop dat mijn moeder trots is, mijn kind. Ik weet, het wordt niet leuker, maar Jezus jongens, kom op nou. Het is een spel, maar wees af en toe lief voor elkaar. Utopie, wat heb jij mij mooi gemaakt? Wat heb je me sterk gemaakt? Wat heb je me doen nadenken over bepaalde situaties? Wat ben ik door jouw dingen gaan waarderen? Ik wil jullie bedanken. Want zonder ons was er geen Utopia geweest. Ik ga naar huis. Ja, het is eigenlijk bepaald dat mijn tijd nu is op gaan houden. Ja, ik heb geleerd van een wijze man. Be the hero, be the rainbow en say na na na. Wees gewoon je eigen held. En het maakt niet uit waar je vandaan komt. Fuck iedereen die jou tegenligt. Fashion. Spijkerpoos. Surf. Wear. Yeah. Ik dank jullie wel dat jullie zelfs mij hebben kunnen volhouden. Ik ben niet altijd de makkelijkste geweest, maar ook niet de moeilijkste. Joejoe allemaal! Doei! I will go. It's time to say goodbye. Wat een tijd, hè? Dat we hier met elkaar mee mogen maken. Ja, voor mij is de tijd mooi afgelopen. Maar ik ben hier gekomen om een samenleving op te bouwen. Ik wist al van tevoren dat het nooit een ideale samenleving zou worden. Want daarvoor zijn we allemaal te verschillend. En ik was al blij geweest als ik 75% van mijn dingen kon behalen. Maar ik heb 125% hebben kunnen behalen. Want ik heb meer mogen doen dan ik eigenlijk bij voorbaat mogelijk had kunnen houden. En soms heb ik jullie daarvoor gebruikt. En soms heb ik jullie het samen met jullie gedaan. Ja, dan gaan we vier baantjes alleen been doen. There in your eyes, in slow motion, we see the sunrise. Daar wil ik je en ieder van jullie daarvoor bedanken. En maar ja, wat ik zeg, het is een tijd van komen, tijd vergaan. En mijn tijd is nou gekomen om te gaan. En ja, ik wens jullie allemaal het beste. En wie van jullie ook mag winnen, ik hoop dat diegene daar blij mee is. En dat diegene daar voldoening uit kan halen. Dus ik wens jullie allemaal succes daarmee. Kom goed. Yes, ik ga echt lekker mijn ding doen buiten. Ik kan niet wachten. Shelly, rustig gaan. En gekke dingen doen. Mm-hmm. Ik was nooit binnengekomen om vriendschappen te sluiten. Maar ik heb echt een vriend tegengekomen. Dat ben jij. Je hebt lekker dezelfde humor en echt een te gekke gast. Wel thuis. Kom voor. Dag topper. Hoi. Ga je topper. Groetjes en appels. Doei. Doei. Gaat echt weg. Ik ga naar huis. Ik ga je missen. Sorry. Het enige waar ik eigenlijk voor bleef, dat ben jij. En het is de moeilijkste keuze die ik ooit heb gemaakt. Want ik laat jou achter en ik hoop dat je het begrijpt. Doe deze schoot. Hè? Ik kan het niet meer. Weet je het zeker, schat? Ja? Ja, we zijn er voor je. Ik ga jullie allemaal heel erg missen. Ik heb heel veel geleerd. Ik ga deze tijd sowieso nooit meer vergeten.
I think I better leave right. Love you. Hoi. Erik, heb jij de bel geluid? Ja. Ja, ik ga naar huis. Dat had ik wel verwacht waarschijnlijk. Ik ben gewoon helemaal op. Opgebrand. Ja. Heel veel klachten. Ja. Maar we willen niet dat je naar huis gaat. Nee, weet ik. Dan gaat mijn eerste maatje gaat naar huis, man, als je naar huis gaat. Ja. Je hebt een mooie tijd hier mee mogen maken. Ja, daarom. Ja, Erik, jongen, je bent wel mijn maatje, man. Ja. Ja, daarom. Vader. Ik ga niet dood, hè? Ik krijg missen, man. Ja, joh. We moeten nog even kijken, jongens, wat we allemaal nog moeten doen. Ja. Heb je nog aanwijzingen nodig? Kom, we gaan even kijken. Okay. Doe ze maar. Ja, ik weet niet zo goed wat ik zeggen moet. In ieder geval bedankt voor de mooie tijd hier. De weg naar mijn zin gaat. Ik ga je wel missen. Ga jij ook? Ja. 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 En voor de rest heb ik niks te zeggen. Nog even één jodeling. Jodeling. Ja, echt, gewoon een echte jodeling. Met partij. Ja! Maar ik denk dat... Milena zich hier het meest kan ontwikkelen nog. Dus jij mag blijven. Sorry, Chris. Is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. Kom eens hier. Ik hou van je. Bedankt iedereen voor alle fijne gesprekken en het fijne avontuur. En voor de rest heb ik niet heel veel woorden. Ik ga een nieuw avontuur aan. Daar heb ik ook zin in. En ik ga jullie missen. Bij jou ook. Dat was het. Jongens, als 13e inwoner kwam ik binnen. En ik heb denk ik echt nummer 13 waargemaakt. Kom op, man! Want voor de rest doe je geen kut. Ik heb jullie allemaal letterlijk het bloed onder de nagels vandaan weten te halen. Vele dingen gedaan, vele vriendschappen gemaakt. Ben je met mij getrouwd? Ja, natuurlijk! Mijn tijd is nu gekomen. Jullie hebben mij gemaakt tot de persoon die ik ben. Ik ga genieten thuis. Dank voor alles. Hey, goed. Ik ook van jou, lief. Doei, Tim. Ik wil jullie allemaal bij elkaar verzamelen. Nou, voor een kwartier te rijden. Wil jullie even komen? Wat is er aan de hand? Lotus. Oké, ik pak je kus. Heel snel, oké? Ja. We gaan Utopia gaat ons verlaten, jongens. Is je kist. Sorry, maar ik ga. Ik denk dat jullie allemaal weten waarom ik hier wegga. Ik mis Mike. Ik ben jullie allemaal stuk voor stuk dankbaar. Jullie hebben allemaal deelname gemaakt aan een gezondere Lotus. Ik hoop dat jullie wel jullie weg hierin kunnen vinden. En ik ben ontzettend dankbaar wat Utopia mij heeft kunnen geven hier. Maak het beste van jezelf.
Ik durf weer te zingen voor mensen. Ik heb mezelf opnieuw gevonden. Ik hou van jullie allemaal stuk voor stuk. Ik ga afscheid van jullie nemen. Mijn steun en toeverlaat. Later, mensen. Doei, Lotus. Doei, Lotus. Ja, man. Dankjewel voor alles, lieverd. Hey. Mikey Mike. Gewoon de poort slot zetten. Ja, sorry Mike, ik kan nergens naartoe. Eikel. Verlaat je misschien niet hier, maar niet in je hart. But I can't fall in love without you. I can't fall in love without you. Maar een fantastische gozer. Ja. Echt een gouden vent. Nee. Kan je missen. Kijk jullie ook. Vergeet je niet onze momenten? Nee joh, lieverd. Oh, oude tante. Het is echt jammer dat hij weggaat, man. Echt. Trek je scheur nou eens open, man. Oude wezen tante. Je bent nummer 2, hè? Je bent nu nummer 1, hè? Was je zich wat er ook gebeurt, altijd blijven liggen. Adem in, adem uit. Bedankt, Mike. Hashtag 1. Allereerst Utopia, bedankt voor inzet in het beloofde land. We gaan je missen. Utopiaanse familie. Ik wil jullie allemaal heel erg bedanken voor de mooie tijd. Ook al zijn er een paar wat minder lang. Ik heb mezelf enorm leren kennen hier in Utopia. Ik heb hier enorm veel strijd gehad, ook met mezelf, ook met de groep, ook met mijn eigen emoties. Er kan nu geen kant meer op. En ik wil graag eigenlijk gewoon lekker naar buiten. Ja, ik wil langer blijven, maar dan blijf ik bouwen en dan bouw ik misschien Utopia vol. Ja. Maar ik vind het genoeg. Het is mooi geweest. Ik ga er een mooie tijd van maken, man. Ik ben een groepsmens. Ik wil echt wel een groepsknuffel voor jullie allemaal. Dus ja. Ik hou van jullie. Er gebeuren al genoeg ellende thuis, jongens. Hey. Geniet van elkaar. Ik ga niet zo blij zijn. De allereerste Utopia, Mike. Als je geen trek hebt, hoef je hem niet mee naar huis te nemen, hoor. Maar we willen hem in ieder geval nog even meedragen als je naar de poort loopt. Ik neem hem wel mee. Maar ik sta echt versteld dat jullie ook kunnen bouwen, jongens. Ja. Ja. Wees lief voor elkaar, jongens. Hè? Love you all, jongens. And you never walk alone. Lieve mede-Utopianen, bijna 7 maanden geleden kwam ik binnen. Vol enthousiasme, vrolijk en vol ideeën en doelen om na te streven. Naïef en rete onzeker over mezelf en over wat zou gaan komen. Er is heel veel gebeurd in die tijd. Van drinken uit de vijver, of zoals Merel zegt, uit de sloot, tot aan een heuse silo. Mijn doel was laten zien wie Brenda is. Passie voor het kappersvak en voor muziek. En dit verder gaan ontdekken op dit mooie platform. Soms vergeten we hoe mooi dat dit platform ook is. En mijn doelen zijn ook nog niet helemaal bereikt. Maar naïef als ik was, had ik nooit verwacht de lessen te gaan leren die ik ondertussen geleerd heb. Zoals ik zeg, mijn doelen zijn ook nog niet 100% bereikt. Er valt altijd nog veel te ontdekken. Blijft ook altijd veel te ontdekken vallen. Maar zoals jullie weten is mijn lieve opa eergisteren overleden. En mijn belangrijkste les die ik voor mezelf hier heb geleerd en die ik van jullie heb geleerd, is dat mijn familie en Sander boven alles gaan. Dus ik ga jullie verlaten. En ik kijk terug op een heftige maar mooie Utopia-tijd waar ik heel veel geleerd heb. Op stapjes heb gemaakt voor hopelijk een mooie carrière. Veel lessen heb geleerd van jullie allemaal.
en vriendschap heb opgebouwd voor de rest van mijn leven. Oftewel, Utopianen bedankt. Lieve Utopianen. Ik krijg het nou wel, hoor. Nou, de tijd is gekomen dat er weer iemand naar huis moet. Zeker vind ik het jammer, maar ik heb hier ook vrede mee. Ik heb hier als 15e inwoner ben ik binnengekomen en ik voelde me dan ook als een van de uitverkorenen om hier te mogen zijn. Ik heb hele mooie tijden mee mogen maken, van water uit de vijver tot water uit de kraan. Van buiten op pallets, waar het regenwater onder doorstroomde, tot een mooi onderkomen zoals de Mongoolse tent. Ik heb hier gelachen, gestreden, gehuild en geleefd. Ook heb ik hier mogen bouwen. De daken van de huisjes, het kippenklooster met Brendan en de silo, plaat voor plaat, bout naar bout. Ik heb hier ook vervelende momenten gehad vanwege privé situaties thuis. Ik heb het dan ook echter niet kunnen verwerken binnen de poorten van Utopia. Soms kan je dingen even parkeren, maar uiteindelijk komt het weer terug. Helaas is het door het een het ander, daarom ook mijn tank om door te gaan leeg geraakt. Ik wil wel nog even zeggen, wat zijn jullie allemaal mooie mensen. En bedankt dat ieder van jullie wel iets hebben gezegd of gedaan om mezelf beter te laten voelen hier in mijn verblijf. Jullie zijn allemaal mooie, unieke mensen. Laat elkaar hier in de waarde, respecteer elkaar en gun elkaar dingen. Ieder heeft zijn of haar utopia op zijn eigen manier. Nogmaals bedankt voor deze mooie tijd. En ik zal deze plek en de mensen hier nooit meer vergeten. We zien buiten, man. Zet hem op, hè. Absoluut. Utopianen, bedankt, hè. Zo, nou iedereen bij elkaar. Fijn dat jullie allemaal willen komen. Veel mensen weten het al van jullie. Ja, ik wil heel lang naar huis. Ik mis mijn moeder heel erg en mijn familie. Voor mij is het hier klaar. Ik heb hier heel veel neergezet en vriendschappen opgebouwd. En daar ben ik heel erg blij mee. Dus ik ga mijn kist pakken en ik ga naar huis. Dank jullie wel voor alles. Ja, bedankt, Jessie. Ja, joh. Zet jij maar op buiten. Doei! Yes, doei! Salonese! Ja, la, la. Doei! Yes, doei! Ik wil je wel gewoon heel erg bedanken voor alles. Ja, maar dat is toch gewoon dit ook zo? Nee. Ja, ik wil gewoon zeggen dat ik heel veel van jou. Ik ook van jou. Maar ik wil niet heel dat je weggaat. Zo, ik ga echt strak kopje op, jong. Ik ga jullie wel missen. Dat zeker. Ja, het is toch iets wat je wel achterlaat en altijd bijblijft. Ik gun het jullie ook wel echt het beste. Dat wel. Ik hou van jou, hè? Ik ook van jou. Ik ga wel weg, maar verlaat je niet. Een groetje aan mijn moeder? Ja, dat doe ik zeker. Kom als de wind. Doe je? Doe je? Dank je. Doe je? Doe je? Volg wat je doet als het licht van de maan. Doe je? Fijn dat jullie er allemaal zijn. Ja, ik heb gisterenochtend mijn 24 uur aangevraagd. Dat komt omdat ik heel erg heimwee heb. Ik wil heel graag naar mijn familie, naar mijn vrienden, naar mijn leven thuis, naar de horeca, mijn werk. Mijn dagelijks leven weer oppakken. Voor mij houdt het hier op. Ik ga lekker naar mijn familie en dat is over een uurtje. En ik moet daar iemand heel erg veel verdriet mee doen. Want die laat ik achter hier. En die neem ik heel graag met me mee, het liefst. Maar ook haar zal ik steunen hier buiten, dat weet ze. En ik wil echt dat jullie met z'n allen heel goed gaan rocken. En dat jullie me jaloers maken dat ik hier niet meer ben. En dat ik heel graag weer terug zou willen. Dat jullie het met z'n allen echt fantastisch mooi gaan maken hier.
Maar ik wil heel graag naar huis. Het is mooi geweest voor mij nu. Na 4 maanden. Dus over een uurtje gaan we afscheid nemen. Ja, dat is Anne. Zo, gaat het? Zo, Gerrit helemaal in tranen. De volgende keer je op mijn hoofd gaat slaan, doe je het dan met liefde? Tuurlijk. Liefie. Ga je missen. Kom maar. Wees goed voor show, alsjeblieft. Nou. Wees goed voor iedereen, alsjeblieft. Tuurlijk. En blijf jezelf. Tuurlijk. Echt. Dat brengt je zo ver. Tuurlijk, weet ik. Je bent echt een goede gast. Maar laat het zien. Bedankt voor alles. Ja, ja. Nou, stoppen met huilen. Ja. Zorg goed voor elkaar. Dat meen ik echt serieus. Echt, alsjeblieft, doe dingen samen en niet apart. En als voorbeeld toch weer de eerste 2 maanden hoe we het hebben gegokt met z'n zevenen. En maak een groepsdoel met elkaar. Groepsnuffel dan. Het gaat je goed, Sanne? Ja. Hey. Het gaat je goed? Zet hem daar ook op. Ik ga je missen. Ja. Zeker. En bedankt voor je inzet voor ons Utopia. Ja, ja. Moppies, love you. Scheer je weg. Love you. Woe! Hoi. Liefde. Hoi. Bedankt, olé, olé. Houden we hem bedankt, olé, olé. Houden we hem bedankt. Houden we hem bedankt. Houden we hem bedankt, olé, olé. Ik ga het thuis, jongens. Maak veel. Ik ga morgenochtend. Nee, toch? Nee, echt niet. Wat? Ik heb gebouwd hier zo voor jullie. Ik heb huizen gemaakt om jullie warm te laten liggen. What the fuck? Ik kan het niet betrekken. Ik hou zoveel van mijn vrouwtje. Ik ga morgen er naar huis. Nee. Eén op de hele wereld waar ik er even goed van hou, dat is jij. En daarom ga ik jullie verlaten morgenochtend. Jongens, wees wie je bent, hè. Doe waar je voor staat. Goed voorbeeld voor allen. Als je goed doet, goed ontmoet, jongens. Echt, geloof me. En jullie kunnen het hier ook nog mooi neerzetten. Jullie zijn al lang niet klaar. En ik ga jullie elke dag volgen. Serieus. Kameraden, hand in hand. Voor Feyenoord 1. Kijk, dat is een mooie landing, jongens. Ik wil jullie allemaal bedanken, jongens, dat jullie met mij hier in Utopia willen opbouwen. En ik denk dat dat heel goed gelukt is. Ik ben zeker grondlegger geweest van hier. Ik heb een kaart van gedronken. Maar ik hoop dat jullie als groep zijn en mij door dan. We moeten echt keihard aan werken. En ik vertrouw allemaal op jullie. Jullie hebben allemaal goed harten. Jullie zijn allemaal klootzakken bij elkaar, paardenlullen bij elkaar. Maar jullie kunnen het. Jullie laten het zien dat jullie het wel kunnen. En als jullie hier zo staan, om mij zo weg te laten gaan, om mij te begroeten, dan zie je dat jullie een groep zijn, dat jullie willen. Die silo die gaat straks komen, ga knallen met dat ding, maak er wat moois van. Maar blijf vooral één groep. Steun, ondersteun elkaar, accepteer elkaar, respecteer elkaar en ga ervoor. Wie je goed doet, goed ontmoet. Ik kan maar één ding zeggen, niet lullen, maar poetsen. Alle voor één. Eén ballen! Dankjewel, man. Toi, toi, toi. En bedankt.
Johnny! Johnny Burak! Johnny, Johnny, Johnny! Hou de vijf, man! Johnny Burak! Johnny, bedankt! Johnny, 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 bedankt!